Welcome, this is the energy vibration lesson for de tweeling sun, moon and rising sign. Ik moet best wel zeggen bedankt. Bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration lesson. Now, het is een situatie wat speelt hier. Voor jullie niet vergeten om te pick up de maandelijke lezen. Eerst er was een bericht dat uitkomen en nu zit ik hier om te bekijken een situatie. Nou, wat hebben wij hier speelt is dat we hebben de energie van een stiermaak of steenbok. Nou, deze week is een week van genezen. Dus voor jullie tweeling, de week is de week van de toren en de energy vibration in deze week heeft mee te maken met issues met ouders, maar issues met relaties ook, oké? Nou, sommige van jullie in het verleden hebben een issue met de stiermaak of steenbok en deze persoon probeert haarzelf te beschermen van jou. Nou, de situatie is dat misschien dit was iemand die was in een relatie met of iemand dat is weggelopen van jou en ze probeert zichzelf van jou te beschermen. Als we gaan even kijken, sommige van jullie komen achter dat er is een organisatie, een illegal organisatie, waar jij hebt iemand van ontmoeten. Nou, deze organisatie is een organisatie, mensensmuggelaar. Het is niet legaal, zeg maar zo. Dus strippers, sex trafficking, drug trafficking en dat soort situatie. Nou, somehow jullie hebben ontmoeten iemand vanuit deze organisatie. Nou, deze persoon werkt voor deze man. Deze man is echt een Osler, is echt een international criminal, deze man, oké? Het is een stiermaak of steenbok, is echt een international criminal. Nou, in whatever manier jullie hebben deze meisje is tegengekomen kan op het werk, omdat ze hebben een manier om deze dame op bepaalde werk om te zetten, oké? En wat is hier gebeurd is dat deze dame voedt informatie aan deze persoon, oké? So deze dame voedt best wel informatie aan deze persoon. Nou zie ik het. En jullie gaan even achterkomen wat hier speelt. Vanwege doordat deze criminele organisatie is zoiets een schaduworganisatie waar ze voedt informatie aan deze dame. Okay? Deze dame werkt voor een organisatie en daar voelt ze informatie. Nou, hier is een stabiele organisatie, maar nu deze hele organisatie is een criminele organisatie en dit gaat naar beneden komen vanwege doordat deze dame kwam achter dat deze man heeft geliegen en bedriegen. Dus is zoiets is ze wordt betaald door deze persoon. Deze persoon zit in het buitenland en die komt achter dat deze persoon heeft gewoon geliegen en bedriegen. En nu is zoiets want de week is de week van, en deze persoon kan in Nederland wonen, maar die is connect met de criminele organisatie en deze man, een stiermaak of steenbok, is de hoofd van deze criminele organisatie in het buitenland. Maar deze man is geconnect met deze man vanwege dat hij had geen geld en door underground working heeft deze man deze vrouw aan jou even geconnect, oké? Dus het is zoiets als deze criminele organisatie op zoek naar mensen dat komt van een goed oprichting vanwege dat ze verkocht je informatie, oké? En ze gebruiken jonge dames om even in connectie met jou om te komen. En jij hebt deze jonge dame ontmoeten in een goed werk en dat soort situatie. En daar ben je in een aanraking gekomen met deze dame. Maar deze vrouw weet dat daar was iets mis met deze dame. Ze weet dat iets klopt niet. Maar je luistert niet, je ging in de relatie.
je wordt gecontroleerd en geprogrammeerd door deze organisatie. Vanwege dat deze dame is gewoon geconnect met illegal bendes. Deze zijn mensen smuggelen en ja, alles wat mee te maken met underground leven. En so how come die hebben mensen in zo'n soort organisatie geplaatst om de mensen informatie bij te komen. En deze man is geconnect met de hele groep. Nou, dit is een Nederlandse. 65 jaar en ouder. En deze man heeft zoveel gelogen en bedriegen tegen over deze meisje en heeft deze vrouw een stiermaak of steenbok informatie verkocht om deze organisatie, omdat hij was in financial problemen. Nou, deze man is een Aries, Leo of Sagittarius. Deze vrouw is thuisgekomen omdat jullie tweeling hebben gewoon met deze vrouw een heel lange tijd geleden. Deze vrouw is weggegaan hier vanwege dat ze is verder haar leven in. Maar deze persoon was bevrienden met jullie. Nou, dit is een Aries en Ram, Leo of Weegschaal. Was even bevrienden met jullie omdat jij hebt deze persoon door deze dame geweten. Deze man komt over de vloer en dat soort dingen. Nou, deze man heeft gewoon leugens. Jij samen met deze man heeft gewoon over deze vrouw gelullen en gepraat. En deze man probeert deze vrouw leven kapot te maken. Nou, deze man weet dat deze vrouw heeft meerdere nationality. En hij was in financial problemen. En hij heeft in jullie huis gegaan. Hier is de huis. Hij heeft in jullie huis gegaan. Jullie waren gelukkig samen in jullie huis gegaan. Verkocht deze vrouw, which is a stiermaak of steenbok, informatie aan deze organisatie. Deze organisatie hebben deze jonge dame in aanraking gekomen met jou. Nou, is via werk of via wat, maar jouw probleem was dat jij wil al iedereen die is in de upper echelon. En je gaat niet achterzoeken wie is de persoon. Je gaat niet om uit te vinden wie is de persoon. Nou, je had een zeer positief leven met deze persoon. Sommige van jullie was de steenbok vrouw. Dit was een empress. Dit was diegene. Maar wat je hebt gedaan is gebruik deze man en vertel deze man leugens en oneerlijke informatie over deze vrouw dat niet klopte. Want deze vrouw was best wel je vrienden. Deze vrouw staat bij jou terecht. En nu zit je in deze situatie waar deze vrouw zit je echt uit te halen. Alles van jou uit te halen. En ze stuurt naar deze man. Want deze man heb je onder controle. Deze man heb je onder controle. En het komt door deze man, omdat deze man is een Nederlandse dat gelooft in zwarte magie. Hij ging naar India, hij ging overal naar zwarte magie. Deze man weet dat deze vrouw was krachtig. En deze man probeert deze vrouw kracht weg te halen. Maar het is hem niet gelukt. Dus hij heeft deze mensen dat geloven in de shit probeert het om te doen. Nou, deze vrouw is niet eerlijk over wie ze bent. Dit is een visgrave of scorpionnetje. Zij is niet eerlijk. En dat gaat even boven water komen. Omdat zij is nou onder investigatie. En de hele organisatie. Dus voor deze man, zijn world komt tot een eind. Omdat de leugens en bedriegen en wat hij heeft gedaan. Zijn world is tot een eind gekomen. En weet je, het was een grote fout. Want deze vrouw heeft gezien dat ze komt thuis en zijn USB-stick was in haar computer of dat soort ding. Maar ze hebben iets gezien voor hem. En er is geen manier dat dingen kunnen liggen bij ze thuis.
Omdat ze het daar niet kan laten of zo. Dus ze realiseer en ze hebben het naar de authority gebracht, laten geven. En zegt, luister, deze man, bla bla bla. En hij heeft de hele boel verspeeld en verkrampen en zo. En nou, zijn hele shit komt naar buiten. Vanwege nou de waarheid komt uit. Omdat deze man zat aan deze vrouw telefoon. Deze man heeft shit in deze vrouw huis. Hij weet precies wat deze vrouw doet. En deze vrouw is weggegaan in het buitenland. En deze organisatie zit in het buitenland. Omdat deze kleine meisje komt van deze organisatie in het buitenland. Dus wees voorzichtig ook. Nou, sommige van jullie kunnen in een plaatsen gewoon. En daar is deze meisje. Dit is zij is de manager. Nou, zij gebruikt zwarte magie om hier even bij haar zo lang bij deze baan om te krijgen. En ze gebruikt zwarte magie om. En ze werkt samen met deze man. Nou, ze vuurt informatie aan deze man. Maar die heeft deze man uitgekot omdat die gaat deze man onder de bos gooien. Die gaat de Nederlandse onder de bos gooien. Vanwege door. Die realiseert dat de Nederlandse was niet oprecht en niet eerlijk en oprecht. En die gaat hem onder de bos gooien. Dus bam. Dames en heren, wees voorzichtig. Sommige van jullie kunnen best wel geld krijgen van je ouders. Ik zie hier een situatie. Ik zie sommige van jullie is gewoon in een relatie met deze visgreep of scorpionetje. En je bent onder de plak. En zoals deze dame wil je gewoon geld aan jou geven. Word voorzichtig. Realiseer. Word voorzichtig. Pas op wat gebeurt hier. Ik zie ik zie hier een situatie waar je krijgt sterk foundation in je leven. Nou, deze vrouw, van whatever the reden is dat deze vrouw is zeer is een kutwijf, zeg maar zo. Deze vrouw is niet eerlijk, hè. Maar ze wordt aangepakt. Tussen 3 maanden en 6 maanden wordt deze vrouw aangepakt. Dit kan de manager van je woonbron of whatever. Of ze wordt gepakt. Omdat ze voor informatie aan deze criminaal. Want het is een criminaal praktijk. Die gaat deze gooien onder de bos. Dus deze Nederlandse wordt gegooid onder de bos door deze twee. Maar zij wordt gepakt ook. En is zoiets, want daar zijn mensen dat zit informatie ook door te voeren aan die authority. Want daar is authority 2 keer is hier opgekomen. Want authority is nou zit deze vrouw relatie aan de investigation. Oké, dus de authority zit, want dit is een buitenlandse vrouw. Dit is een jonge meid dat is geconnect met jullie tweeling. En deze meid is on the investigation. Die willen weten hoe jullie elkaar ontmoeten. Our work, maar ook on the investigation. There is positive energy voor sommige van jullie. Sommige van jullie dat was in relatie met deze man. Deze man wordt uit je leven, eens en weer uit je leven. En dat is best wel goed. Ik zie dat voor een onjuiste situatie dat is tegen u gebeurt. Ik zie best wel een vergoeding naar je toe komen. Oké, er komt een vergoeding naar je toe van een onterecht situatie dat is gebeurd. Oké, voor een zeer onterecht situatie dat is gebeurd. Dus dat komt op. And jullie krijgen energy, bring it on, bring it on. En wat this energy wil zeggen tegen jou is dat, hey, ik ben niet bang. Ik ben echt niet bang voor niks. Ik sta op voor mijn recht. Ik sta op voor mijn onterecht. En dat is best wel goed. Echt, sommige van jullie krijgen
vergoeding voor de ontrek dat is bij u gebeurd. Dan hebben wij de energie van geloof het. En het is tijd dat jullie geloven in jezelf en geloof in wat je wil gaan bereiken in je leven. Oké? En dit was geen prettige situatie. Daar is sommige van jullie gaat echt uitpraten om dat. Daar is definitely een onderzoek dat gaat om this issue en de situatie. En daar komt een einde aan naar een narige spelletje dat is gespeeld. En deze vrouw, dat is geconnected met deze criminele organisatie. Omdat iedereen is on the, wordt geonderzocht. En dat is het. Minder mensen werken in de overheid. For whatever the reden is. Maar een onderzoek om de plaats te nemen, het kan zo lang duren. Dat snap ik altijd niet. En daar is zoveel mensen dat is werkloos. Dus is het niet beter om mensen in training te gaan zetten om dat soort ding te doen? Want het is beter dat want dit situatie voor heel veel speelt van 2012 voor deze dame. Deze is een steermaker of steenbokdame. Was onder deze criminele organisatie vanwege deze man, deze Nederlandse had geen geld en afgevraagd deze dame voor hem te gaan werken. Deze dame realiseerde dat hij was niet eerlijk en oprecht en daar is hij in contact gekomen met mensen in het buitenland in whatever manier door zaken te doen en dit is een mooie praatje. En wat hij heeft gedaan is deze vrouw informatie gebruiken om zaken even te gaan doen en gebruik iemand anders. Het is een narige situatie. Deze organisatie wordt naar beneden platgelegd. Deze dame gaat in de gevangenis. Deze dame, daar is 2 van deze dame. 1 is in de buitenlanders gaan wonen en 1 is hier. Deze mensen weten alleen te werken met zwarte magie. Okay, it is so it says whoever deze person is dat okay, en één ding wat mensen moeten snappen met witchcraft, whatever. Als je begint te betalen daarvoor, je blijft je hele leven betalen. Okay? Je blijft je hele leven daarvoor betalen. En het is zo, het says, deze, en wat merk ik is dat mensen die wordt connected, dat soort of ding, haat en jaloezie. Op zijn werk blijft ze heel lang. Als mensen blijven over hoeveel jaar op zijn werk is doordat ze gebruiken zwarte magie, especially. En het is niet alleen buitenlanders, want iedere cultuur doet het. Maar deze dame, daar is 2 van de dames dat werken in de organisatie. Deze man controleert alle deze dames. Oké, en daarom deze Nederlandse wordt zoet gemaakt met deze mensen. En weet je, sommige van jullie Nederlandse moeten echt gaan uitvinden als je naam is ergens anders in het wereld gebruikt. Oké, zo verschrikkelijk is dat. Oké, dus daar is zoveel onrecht dat is in this world. En pas op wat je doet. En als je gaat in het buitenland, dus ga even gebruik je creditcard en niet je debitcard. Oké. En waarom? En omdat ik zit nou in de Verenigde Staten. Nou, ik heb zoveel. Ga even. Laat de kopie van je paspoort nergens. En je informatie. Als je gaat in het buitenland, ga niet naar Shackle gaan even zitten, maar ga in een goed oprecht hotel waar je kan zien je informatie. Gebruik een creditcard en niet een debitcard, oké?
Ik weet wat vanwege dat je informatie wordt gebruikt, oké? En dat is het. Je moet weten als je... ik zie hoe goed Nederlands is geregeld met bepaalde dingen. God, als je in het buitenland... Oh God, je wil het niet weten, dames en heren. Is een waarschuwing. Als je in het buitenland gaat... Gebruik je creditcard en niet je debitcard. On je debitcard is daar veel meer information dan je creditcard. Je creditcard kan jij even geld terugkrijgen of whatever, maar je debitcard niet en alle je informatie is verscholen. Oké? Dames en heren, ik wens je een zeer fijne vakantie. Ook, maar wat ik moet tegen jullie tweeling zeggen, niet iedereen dat op je afkomen moet je vrienden worden met. Namaste.